18 februari 1982. Met het einde van de oorlog en de Joegoslavische bezetting brak voor mijn familie voor het eerst een periode aan van angst, wantrouwen en huiszoekingen. Op een ochtend stond de OSNA, de gevreesde geheime dienst, waarvan alleen al de naam mijn ouders deed verbleken, bij ons op de stoep en vroeg op een toon die geen tegenspraak duldde of we nog wapens hadden in te leveren. Toen mijn moeder in paniek ontkende, vroeg ik haar verbaasd, gewoon waar de agenten bij stonden, hoe het dan zat met het pistool dat papa onder het matras had verstopt. Gelukkig lieten de meedogenloze mannen van de OSNA zich die dag vermurwen door de wanhopige tranen en smeekbeden van mijn moeder en het naïeve vertrouwen van een meisje dat hij niet als vijanden zag. Het pistool werd in beslag genomen, maar verder gebeurde ons niets. Al vrij snel volgde een periode van relatieve rust. Mijn vader was in mei 1945 ontslagen als adjunct-directeur bij de plaatselijke afdeling van de Agrarische Vakbond in Fiume, maar vond kort daarna een baan als boekhouder op een of ander kantoor, waarschijnlijk dankzij zijn kennis van het Servo-Kroatisch. Mijn moeder kon eindelijk weer eens iets anders koken dan gedroogde erwten en hoefde niet meer voor dag en dauw op pad om eindeloos in de rij te staan voor een paar eieren en een kannetje melk op de Zwarte Markt. Ik raakte binnen de kortste keren bevriend met de Slavische kinderen die bij ons in de buurt kwamen wonen, terwijl de Italiaanse gezinnen juist massaal begonnen weg te trekken. En ik begreep niets van het verdriet en de stille wrok van mijn ouders, die met leden ogen aanzagen hoe hun stad een complete gedaanteverwisseling onderging. Door andere kleding en andere gezichten, door volksdansen zoals de kolo, die op pleinen en langs de kades werden gedanst, en door de massale komst van Serven, Kroaten, Macedoniërs, Bosniërs en mensen van Wedia. Zigeuners noemden mijn ouders ze, vanwege hun bonte kleren en soms donkere huidskleur. Maar ook omdat ze zo onbeschoft en luidruchtig konden zijn en zo triomfantelijk deden over hun overwinning.